Wasa mine robia, daarom come roko gis mama mine robtes ma edolk miada. Afro ka dan awane kimona mitebi de bezig etete men nai metek miteng. Maar temik ba ook to deze één product. En asansi nap asansi hou me op hè. Rega, kijk die kassa nego na oro. Maar me vertek ja dat wel bedel. Me vertek. Want if pinapinas ma verstaan tak ineshiboom. In plaats van 200 SRD delen, dan kan we toch kodo giada. We me dat aan money. Giada. Wacht ja, dat zie ik de meisje kon dan maar accepteren riva rega san dit gimi ina oro. Jezus genoeg hoor. Maar dan is het weer. Vanaf die de ome berichten met je zie. Zo berichten. Meer doe kan die zie. Kinderdag. Waar is mijn cadeau? Mama 23 jaar heb je abidij kinderdag cadeau. Nee, je doet bigis masani. Zodat je doet bigis masani. Mine shimon ik heb chinengere. Tak mim kon die kinderdag cadeau. Nee. Kinderen krijgen een kinderdag cadeau. Toch? Maar kinderen die grote mensen activiteiten motiveren en stimuleren, ik sta er helemaal niet achter. Goed ja zo. Jij boy 50 jaar, tante, makad. Unesje no? Bigi doka unesje no? Mi no, alkiada, mi no, me kan vrouw koya de ateken sani. Tanti. Wat is je probleem? Ik krijg toch een kinderdag cadeau? Je hebt een vriend toch? Maar tant, wanneer het moederdag is? Ik ben je moeder. Je bent mijn tante. Maar ik doe moederwerk. Maar ik doe ook kinderwerk. Ik ga soms boodschappen voor u halen. Ik ga soms IBS en waterleiding. Hé, dat is jouw werk als je klein bent. Ik heb die werken ook gedaan toen ik jouw leeftijd was. Ja? Maar tante kan me gewoon een kinderdag cadeau geven. Gewoon een gebaar. Het hoeft niet iets duurs te zijn. Een gebaar? Oké, no spang. Kom, ga je voor me regelen? Zo meteen. Dat na gebaar toch? Ik kan gebaar niet, ik vind het mooi. Hoezo? Als dit ik de vaak verkocht, dan uit een gebaar, if you lieg aan die dan met dat nee, dan krijg je een snoepje, je hebt iets zoals aan die ego, toch? Maar nee, je hebt iemand... Nee, tante, nee. Ik ga het straks doen. Jullie denken niet door. Ik ga het straks doen. Ik moet even zo meteen wat doen. Ik ben even bezig. Niet dat even rekenen, en vooral je kon daden. Dat uit, dan moet je dat iets zoals aan die. Het is even, je moet werken om naar iets te komen. Tante, hele dag moet ik voor u komen regelen. Wanneer gaat u het zelf leren? U kunt goed naaien, maar u kunt niet goed rijgen. Ja, kijk, ik doe... U doet half werk, tante. Nee, luister nou. Ik kan niet meer in discussie met je, hoor. Begin op te donderen. Maar ik krijg mijn cadeau. Ja, Tico, ja, hè. Oh. Een festival nog mooi. Het is niet erg, tante. Dankjewel. We kunnen niet terug. No, no,